Hoi allemaal, ik ben Ploen. Ik ben de ambassadeur van de categorie Fashion. En ik ben hier om jullie allemaal te overtuigen om mee te doen binnen deze categorie. Ik heb zelf 5 keer meegedaan en ook in Amsterdam gewonnen. Dus ik heb best wel wat ervaring met deze categorie en het heeft me ontzettend veel gebracht. En helaas doen er veel te weinig mensen mee en gaat de categorie dus vaak niet door. En ik ben nu vooral dus hier om jullie te laten zien dat het helemaal niet zo intimiderend is. Je hoeft geen hele collecties te laten zien. Je mag ook één item laten zien. Je mag dingen pimpen, je mag dingen maken, je mag het op een paspoort presenteren, je mag er een show van maken. Je kan alle kanten op, dus je kan echt je ei kwijt in fashion. Dus doe dat ook en durf het gewoon. En het is helemaal niet eng. Als ik terugkijk naar mijn eerste collecties, stelde me het echt helemaal niks voor. Maar het heeft me wel heel veel gebracht. En dat wil ik jullie dus laten zien de komende tijd. Door bijvoorbeeld takeovers te doen. Maar voel je ook altijd vrij om me even een bericht te sturen als je een vraag hebt. Want als je ergens tegenaan loopt, grote kans dat ik daar ook een keer tegenaan ben gelopen binnen deze categorie. Dus ja, ik hoop jullie allemaal binnenkort een keer te zien bij een evenement van Kunstbende. Ja, doei!